200 jaar geleden, begin februari 1824, werd Friesland teisteren door een stormvloed van een enorme omvang. Een grutpad kwam onder water te staan. De gevolgen waren rampzillig. Door ziekte, onderviering en uitputting storen de jaren daarna meer dan 10.000 Friezen. En toch is die ramp van een grutpad vergeten. Hoe kan dat? We zullen op ziek naar de verlenen verhalen en de merktekens die nog gewoon die vloed herinneren. Ja, dat moet zijn bij een steeg zonder naam. Ik zie geen naambordje hier, dus dat zou hem kunnen zijn. Nee, dat is een restauratiesteen. Deze plaats heeft een hele geschiedenis, want ik zie hiervoor, er is een stien zodat die plaats afgebaand was. Ja, hij is een keer uitbrutsen, opnieuw opgebouwd Ja? in 1858. Ja. En vaak gebruiken ze de binten opnieuw. En dan is er in 1880 is het tongenrekken, uitgebrand en weer opgebouwd. En het is eigenlijk zo'n wonder dat deze peel hier nog altijd zit. Ja. Februari 1824, wat gebeurde er toen? En het water in de Waddenzee en Zuiderzee, want ik bedoel, dit is nou IJsselmar, maar die toen Zuiderzee, die werden almachtig opdroond door 2 maanden lang al stormen. En uiteindelijk draaide de wind van het westen naar het noordwesten. En het water wiel hartstikke heeg tijdens de vloed. En het stroepte de Zuiderzee in en het kwam dus hierik. En het water kwam tot onder hichte van de sluis staan. Wisten de meisjes dat het water er ons hier kwam? Ze wisten wel dat het springvloed wordt. Dat wisten ze natuurlijk zeker wel. Het is dus een combinatie van springvloed en storm. Maar op een gegeven moment, het ging zo verrekte snel omheen. Hier, hoogte van het zeewater op de 4e februari 1825. Dus dat is een vloedmerk. Aan de knieën, dat is niet zo heel hoog. Hier niet, maar als je dan die kant zo opkijkt, dan zie je hoe dat verloopt naar beneden. Dan sta je daar aan het eind, dat loopt helemaal schuin af. Dus dan sta je tot aan je nek, sta je in het water zo ongeveer. Hier? Ja, super, zie je hier. Hier zit 1824, dat zit net voor de grap. Het water in 1824 tijdens die storm is het zo heeg geweest. En dat is lekker heeg als de sluis. Het water stroomde tussen de prins in en de sluis. En het bad ze maak hem in. Maar dat water, waar komt dat bij? Achter mij? Of, Ja, het water kwam door de sluizen, dus dat moet dan van die kant, hè, daar om de hoek moet dat gekomen zijn. Dat kwam zo Harlingen binnen. Op Zalvoort, daar wie het heegste plak hier in de wereld verzeld. Dus je kan wel denken dat het water kwam. We zitten nou daar. Nou, ik zit hier met mijn kop 3 meter hoger aan de maar. Maar het water kwam door de steeds. Maar rekening om mijn kop heen. Want het paard is nou ook naar leeg. De klokken gaan te luiden, alarm. En net alleen hier, overal worden de klokken luiden. Ik ben hielpen en overal staven van jongens, dit klopt net. Het is vies te heeg. Het kwam absoluut niet uit, want de andere dag kwam er wegvloed en toen werd de vloed nog heger en de storm nog heviger. En toen ben je op 30 plakken de zeedieken erop rutsen. Op een gegeven moment braken de dieken.
In eerste instantie hier in deze wereld braak die deur. Dus aan de oostkant van de Lemmer. Hele kust tot aan Utrecht daar weer de dijk te braken. Ongelooflijk. Er is een lampje erbij. Dan zit hier een rondje en wat kruisjes. Dat ligt wel een visje. Nou, op deze hechte het beter zit. Ja, uit de mondelinge oorlevering wordt verteld dat dit maar het hege wetter te krijgen heeft. Oké. Dat is het verhaal hier in de stad. Ja, of hier op deze plaats. Ja. En dat hele wetter, de wien, hoe de drompels heen, misschien wel in de sjerken, je weet het net. Nou ja, zo misschien wel. Ja. Hè? We hebben wel eens hier omgraven geweest, dan kijk je dat dit oude soort, dat in die moorden fretten is dan wel sjerk. Toen wij op den vorige dag des Heren het water met onwederstaanbaar geweld op onze woningen zagen aannaderen. Toen hetzelfde met elk ogenblik nader en nader kwam. En hoger steeg, onze woningen omringde. En steeds hoger en hoger reizende ons in de naderende nacht in de vloed dreigde te begraven. Toen vooral, toehoorders, waren het dagen der benauwdheid. Van hooggaande benauwdheid. Maar het wetter zit dus ongehoord daar, hier. Ja, het wetter zit aan de goede daar. Dat is de hechte ongeveer van de oude zeediek. En dan rent het de rekhaast doorheen. Maar op een gegeven moment breekt het terug. En dan vliegt ik de rest van Friesland, komt dan onder wetter te staan. Ja, enorme kracht. Er wordt wel gezegd van 2/3 van Friesland stond onder water. En dan niet over een laagje water van 2 centimeter, maar op bepaalde vlakken, nou ja, toch wel loop je in de 1,5, 2 meter. Waar het water kon komen, daar kwam het. Op basis van deze alarm en heel soort mensen sjerken opzocht. De sjerken zijn vaak wel op een bulten. Alle natuurlijke bulten, die worden opzocht. Men was totaal overrompeld. En dat gevoel van, nou jongens, ach, er kan nog niks meer overkomen. Zwier onderschat. Helemaal onderschat, helemaal onderschat. Dit is een hoogtekaart van de Zuidoosthoek van onze provincie Friesland. Met Wolvenga hier, Heerenveen daar, Jouweren daar, Lemmer hier en niet op de kaarten de Kunder. Dit is de Lende. Deze oranje? Ja, dus tot hier en dan gaat hij hier deur. Hè? Oh ja. En hier komt het water waai? Het water, dat kwam voor een deel uit de hoeken van de Lende. Want de Lende, op dat moment stond hij nog een open verbinding met de Zuiderzee. Als ik het goed begreep, hier rond die linde, dat is een soort met haventje. Ja, dus we staan hier op het havenhoofd, de ingang van de Lende vanuit de Zuiderzee. Hoe breed is wie is aan rivier dan? Een 30 meter. Breed wel? Breed nog wel, ja. Oh, ja hier op het uiterste. Oké. Ja. Maar hij is tegen maar de inpoldering van de Noordoostpolder. Hij is buitendienststrijk, hè? Ja. Ja. Alleen dit is de herinnering aan Ja. lang voor Vleugentien. Maar dat water, bij die watersneedramp, die kwam hier en die binnen. Ja. En dit hele achterloon, dat... Dit was één grote waterzee. Één grote zee. Zover ik kijken kon was dat water. Hey, terug die diek terugbraak ontstond hier een heel groot gat in het dik, toch? Ja, hier in Hilpen weer precies tussen de voormalige restauranten. En dat sluis precies in het midden ontstond er dus een hele verzakking. Ja. En het dreigde gewoon
dan bent de stroom, sowieso stroomt het water al naar binnen, maar dat nog verder zakken, hij is een complete dijk doorbraak. Dit is gewoon de zeediek natuurlijk. Toen heeft ze, mijn mannenmacht, heeft ze 2 huizen hier vlakbij Albrutsen, heeft ze in dat gat sodemieter en zo volle mogelijk en van die goede zaal doorheen, met een dikke pen, dat de zee geen grepen meer op hier. Zo gaat het. Nood breekt wet. Ja, zo is het, zeker weten. En hetzelfde is gebeurd bij Makkum, bij Haas en bij Meus in de buurt. Weer op een gegeven moment een dreiging tot. Er zijn verschillende plekken zo langs de kust. Ben dankzij dit soort acties alsnog redden. Maar tijdens die werkzaamheden, en dat is het trieste, de kans dat iemand uitgliedert en in die stroom terug te komen, dat is de golven die broezen hier naar binnen natuurlijk. Het is hier al wetterzee, dat is niet de chaos. Ja. Hij is dat kotsen tegenmaken, die jongen gliedert uit. En hij wil alle kanten uitslingen. Hij slingerde zijn de kade aan en kroon de heer. Wist ik hoe die jongen hiet? Maarten Dirks Meeuwis heet er. De zoon van Dirk Dirks heette dat weer. Nou, de meestal naam erachteraan. En ja, dat is gewoon een trieste kwestie. Want dat weer een enorme krachten natuurlijk die hier opkwamen. Want die wind die kwam daar waai en die schepen die botsten hier in die dik. Ja, die botsten hier in die dik. En dan, die botsten zo hut in, dat die dik die waren als het ware een beetje wat omploegen. En op een gegeven moment weer de kans dat de scheep baster die dik heen ging zo. Dan is het weer een trobraak. Ja. En dat scheep zo dan mooi beter en al. En dan de westero die plees hier zit. Die zag ik een café. Dat witte huis daar. Ja. En dan denken ze, dit met ons, hier moet wat gebeuren, waardoor ze een continent liggen. De wethouder die houdt opdracht om een gat te maken in het schip, zodat het schip zinkt, geen gevaar meer is. En dan op de tegelijk de zeediek wordt beschermd. En de zeediek die houdt het dan hier. Dat is dit schip dan? Dit is het schip op het dik liggen. Ja? En je ziet nog twee skippen. Ja? En beide rijden ze dan op de zeediek, of tussen de zeediek en de pjalen in. En dan is een bedreiging voor de zeediek. Oh, dat is dat witte huisje? Ja, dat witte huis. Ja. En je breekt het dik nog terug, hè, zuster? Oh ja, ja. Maar die stippen daar. Ja, ze zullen het terugbreken. Het water zit al, alles zit al onder water, ja. Maar ze zullen meer nog terugbreken. Dus het is echt een strip. Ja. Er wordt ook verteld dat de vrouw met kind, die werd meegesleurd door de stroming, die kon zich niet meer staande houden, want ook al lijkt het hier niet zo heel diep, van als je tot aan je knieën erin staat, dan ga je al zo ongeveer met die kracht. En die had het kind bij zich en die heeft het kind niet vast kunnen houden, dus dat is weggespoeld. En dit is pas een paar weken later is dat teruggevonden. Dus dat is een groot persoonlijk drama ook geweest. Even zien. Overstorting van het zeewater van het Slandszeiltje in de Zoutsloten Harlingen met een watervloed van 3 februari 1825. We zien voor een deel ook nog houten huizen staan. En er komt het water met grof geweld komt er naar binnen. Dus ja, dat ziet er niet best uit. We breken dan de dieken of komt dat weer bij zo'n sluis in of zo? Het komt over de sluis, want er staat hier overstorting. Dus dat is wel wat anders dan een dijkdoorbraak. Er zit bij dat het de Zoutsleert is, die is hierachter, ja. Hier even verderop. Maar is dit een werkelijke afbeelding, zodat het gang is, steeds maar deze huizen? Of? In hoeverre, kijk wat je daar ziet tussen die twee huizen, is natuurlijk wel dat je ziet dat de golf die over dingen heen slaat. Dus dat gebeurt in het echt natuurlijk ook wel. Als je heel harde noordwestenstorm hebt, de wind zit achter zo'n golf aan, het was ook nog springvloed, ja, dan kan het water heel hoog worden. We binnen 1824, hè? Dan krijg je een enorme watersneedramp. Hele grote gebieden. Ik om snits heen komen onder water te staan, ja. Heel vlug. En dan brengen ze het vee hier.
Ja, dat klopt. Om de rampen te voorkomen hebben ze vooral vee hier naartoe gebracht. Hebben ze stald in de kerk, langs de kant, zo met stro erbij. Ze hebben zelfs nog vee uit Oppenhuizen en uit Twellingen gehaald. Het zal geen grote kuddes geweest hebben, maar het heeft hier ook nog staan. En verder probeerde de gemeente dus inwoners van de stad die in de laag gelegen gebieden wonen, dat die naar boven gingen. Ja. Dat hoger kwamen te wonen en inkwartierd als het ware bij mensen die wat hoger wonen. Ja. In aanwachting van dat het water weer vertrekken zou. Maar voordat het vertrokken was, had het vee hier dus staan. Dus een gedeelte van het vee dat wordt hierheen gebracht, maar net alles krijgen ze hierheen. Dat vee dat verzuikte gewoon. Dat kon niet leven blijven. Dat stond met de poten in het water, het was zoutwater. Wat het vee aangaat, ja, ben er honderden dieren ben verdronken. Hè. Ook boeren die hun hele hebben en holen wegzakken drijven. En omdat dat dode vee ook in het water dreef, werd het zoete water, wat er nog wel was, ook bedurven. En natuurlijk enorm veel huizen die gewoon wegspoeld zijn. Hè. De huizen die van stien waren een beetje, dat ging nog. Maar je moet ook niet vergeten dat we in de vervening zitten met al die turftenten, waar de primitieve woningen, die er ook in dit gebied helemaal nog waren. Nou, die ben gewoon zo hupsakee weggedreven. Je mag me bezig. Ja, we zijn hier vlakbij het archief in Bolsward. En daar liggen alle archieven van gemeente Zuidwest-Friesland. En daar bewaren ze ook heel veel spullen van de watersnoodramp van 1825. Toen watervloed en heersende ziekte over vele gewesten van ons dierbaar vaderland nooddruft en behoefte, jammer en ellende, dood en verwoesting hadden verspreid, moest ook het vruchtbaar Friesland daarin dubbel delen. De provincie werd overstroomd en daarvan bedekt het zeewater ongeveer 103.000 bunders. Dat zijn dan al hectares. Dus het hier een grote impact op het hele economische gebeuren. Ja. Het gas ging daar. Ja. De warming ging daar. Ja. Moet je je voorstellen. Alle zoetwatersvis wat je zwom, ging daar. Ja. Al die boeren die werden natuurlijk helemaal afhankelijk van hulpverlening. Hun plaatsen die werden heel beschadigd. Stond aardig in het water. Ja. Nou ja, het was zuur aan de bedel staan van heel soort boeren. Dit is een boekje, ook afkomstig uit het archief van Wim Britseredeel, waar allerhande hulpmiddelen in staan beschreven. Hulpmiddelen die het meeste joegen om de hulpbehoevenden hier... Ja, kousen, onderbroeken. Hier is allemaal geld wat... hier is ook contant geld. Allemaal bedragen die je hier hebt staan. Ja. Slaapmutsen. Doeken hebben hier. Hier is wijn. Was een beetje een versterking, denk ik. Van, je moet ook nog iets leukers hebben. En dan weer noodzakelijke dingen. Dat hier heb je allemaal kousen. Dat was natuurlijk ook koud. Dan kon je dat ook goed gebruiken. Hoe is het mogelijk, toehoorders, dat het uitwazemend land, dat de opdrogende moerassen, dat de rottende krengen, besmettelijke en schadelijke dampen zullen veroorzaken, welke de gezondheid van zeer velen zullen krenken en velen zullen verwoesten en een groot aantal ten grave zullen dalen. Het jaar erop, hè, dat is in 1826, ontstond er een ziekte. Misschien, en dat is mijn eigen interpretatie van, misschien wel de rotterijen uit de veen en misschien het methaan. Dat bedurven van de gras, dat werd warm en daar werden de mensen ook weer ziek van. Een soort griep en malaria hebben ze gehad. Ja, heel opmerkelijk. Hè? Zo is plotseling een ziekte die nooit gedefinieerd is. En wat ik wel eens een keer, wat ik net zegde, hoort dat men dat de moeraskoorts is gaan noemen. Wie kan zulks met enige zekerheid vooruitzien en bepalen?
Nee, toehoorders. We zijn ook hier geheel en alleen in des Heeren hand. En wij verkeren voor onszelf en ook hieromtrent in volkomene en benauwende onzekerheid. Maar het was wel zo dat de mensen daar, dat het nog een dikke klap, na de grote klap van het water die ze hadden hebben, met moesten maken. Om de havenklap, bij 500 dooien. Elke dag moesten er graven overgemaakt worden. Er moest er weer een bovenop. Er moest weer grond overheen en aanstampt. En er was op laatst om een kerk geen ruimte meer. Nee. En dat was een probleem. En toen het Sneek, als een van de eerste gemeenten, bedacht in Friesland: wij moeten zien dat wij een andere begraafplaats krijgen. Wij gaan buiten de stad. Voor Sneek, daar had je in juni 1826 maar 14 overlijdens gevallen. Terwijl je in oktober heb je de 127, dus dan gaat het enorm pieken. Dus dan zie je dat er in Sneek toch wel hele grote sterfte was. De eerste dode is hier ook ergens in 1827 begraven. Is die ook naar aanleiding van die ramp overleden of is dat net bekend? Dat moet wel zo geweest zijn, ja. Met moeite toch kon men het hoofd weder opwaarts heffen om met een vrolijk oog en hopend harte in den vruchtbare zomertijd een betere oogst dan in het verledene seizoen tegemoet te zien. En deze hoop, die verwachting had men gekoesterd, maar werd ook bitter teleurgesteld. De ziekte belette de landman en veengraver in den besten zomertijd hun arbeid te verrichten. Velen waren onbekwaam om voor zich en hun gezinnen te zorgen. Velen verloren ouders, echtgenoten en betrekkingen. Duizenden lagen enige maanden lang in het ziekbed, van de nodige zorg en verpleging verstoken. En de herstellenden kregen geen genoegzame krachten om voor het dagelijks brood te kunnen arbeiden. De winter was aanstaande. Alles was opgeteerd. Schulden waren opgestapeld en geen voorraad aanwezig. Het is helemaal verzild, de grond. Je krijgt een hele mooie simmer, maar rustig waar. Ja. Maar het wordt een hele keiharde korst krijgt. Ja. Van zilt, zwarte, het weer helemaal zwarte grond. En hij is op een gegeven moment wel een beetje omploegd en proberen daar boekwijd in te dwaan en van alles wat proberen. Maar het voelde niet. Het groeide eerst wel, maar het tjerde uiteindelijk al even oud. Geen groente, geen fruitboom, alle fruitbomen gingen dicht. Het is zelfs zo, alle bomen gingen dicht, behalve de ik. De ik hier op een gegeven moment iets wat toch enigszins resistent is voor zout, braak water. Ja. Maar verder, het weer ja, vreselijk. Ja, het weer echt een ramp. Het weer een enorme ramp, dat kun je je net voorstellen. Nee. Oerlwaai, ja. Maar ik uit Rusland, wat komt er eigenlijk uit Rusland bij? Nou, er kwam, ik weet niet specifiek, maar er kwam ook hulp van de tsaar. Want dat was wel bijzonder. Van hoe kan dat? Dat volgens mij was Willem II, die was getrouwd met de dochter van de tsaar, Anna Paulowna. Ja. Dus die hadden natuurlijk ook wel contact, omdat dat was gewoon familie van elkaar. Dus dat was ook een soort familiehulp. En de koning die bemoeide zich er natuurlijk ook wel mee. Als er een ramp was, van, nou ja, dan zette je daar toch voor in. Dus op die manier kwam dat ook daar vandaan. Er zit een verhoging in, ja? Want het was een terpje vroeger. En ik begreep dat die veert, die rent, dat die er ik mooi te krijgen. Het was een bijkomend voordeel dat je dan over het water met je doden hier naartoe kon. Ook ter voorkoming van besmettingsgevaar. Er overleden aan de lopende band Nezen, er waren een 8e deel van de bevolking overleden in 1826. Als je naar de delen zien waarin de overlijdensakten en de huwelijksakten en de geboorteakten inbonden binnen uit die tijd, die binnen dikker als die van de andere jaren. En met die overlijdensregisters dan zie je ook het verschil. In 1825 was nog het begin van de ramp en daarna heb je die impact en de nawerking. Dat je ziet hier, nou dit is dan zo'n register. In 1825 en het jaar daarna dan wordt het een flink aantal meer overlijdens in dat jaar. Dat is echt duidelijk, is een verschil te zien. En in het jaar erop ook nog. Er waren dus behoorlijk wat mensen overleden in Friesland extra, wat er nog bij kwam. Dat is een hele stad die verloor het in één keer. Ja, zeker. Ja. Belangrijke mensen die belangrijke functies hadden, die overleden. Er moesten nieuwe posten innomen worden. De hele bestuurlijke structuur veranderde.
Belangrijke industriëlen had je niet in de tijd, maar zakenlieden. Ja, die waren er niet meer. Dus die plekken die werden ook weer innomen. Dus er had een hele verschuiving plaatsvonden van wie doet hier nou wat, wie is hier nou belangrijk, wie heeft het hier voor het zeggen. Je ziet hier dat de bevolking van Friesland, dat was ruim 200.000 mensen. En dan zie je dat er ruim 10.000 omgekomen zijn. Dus dat is dan iets van 5% is dat. En dus je kunt zeggen van nou die ramp op zich viel mee. Nee, dat was het niet, want de nawerking was ook verschrikkelijk natuurlijk. Als je duizenden doden hebt over de hele provincie extra. Dat is gigantisch natuurlijk. Het eerste jaar, 1824, was een compleet verlend jaar. Maar behulp van gelukkig een heel soort financiële steun en ik was type van familie enzovoort, hij is het redden. Kun je een vergelijking maken met de watersneedramp in Ceylon in 1953? Ja, de duidelijkste vergelijking kunnen we maken natuurlijk dat het bij de sprengtij was. Bij een samenloop van omstandigheden, storm, sprengtij, dat gelijk was. Het verschil denk ik de hoeveelheid mensen die er wonen. Daar in Zeeland moesten ook meesten vervoerd worden, maar er waren meer mogelijkheden. Hier bij mensen onder turfbak hebben ze geprobeerd om de mensen te redden met allemaal kleine schipjes en boordjes. En daar in Zeeland kwam het hele circus direct in volle gang. Het leger kwam. Hoe kan dat wij dat net weten? Nou, ik denk dat er volle mensen binnen die 1953 op netvlies hebben. Ja. Ik denk dat de ramp van 1953 dat die heel veel overschaduwd heeft. Omdat je allemaal beeldmaterialen hebt van 1953. Je had nog niet zozeer tv, maar je had wel al die polygoonfilms en dat soort dingen. Het is gelukkig ook de laatste watersnoodramp zo'n beetje die we gehad hebben. Dus die bleef dan wel weer in het geheugen hangen. Heel veel mensen weten er helemaal niks meer van. Er waren aan de lopende band overstromingen en deze van 1825 is helemaal wegzakt in het geheugen. Dat is een iemand een vergeten ramp. Ik weet het net, ik wist er niks van. Nou wel. Ja. Maar hier is het een algemeen bekend verhaal. Ja, dat is bij u wel. Nee, dat weet ik ook wel. Ja, als jonkje weer wist ik het al. Eigenlijk kun je hieruit wel concluderen dat die ramp wel leefde in heel Nederland. Wel. Ja, want als je die lijsten ziet, er kwam overal hulp vandaan. Het Amersfoort, het Vlissingen, grote steden in Zuidwest-Nederland, in Holland, Zeeland. Dus dat leefde wel. Maar het is een vergeten watersnood en het is heel belangrijk om dat wel te weten. Vooral de jongste dag met klimaatveranderingen en dat soort dingen. Maar we weten hoe gaan wij om met water om te voorkomen dat dit soort gekke dingen hoe komen kennen.